1, 2, 3. Euro Song Travestival. Leuke liedjes voor u. Ze zijn wel oud, maar nog steeds van nu. 4, 5, 6. Ik ben salsa en jazz. Een muzikale geschiedenisles. En vanavond even lekker uit de sleur. Eten, geen gezeur. Ja, dat vindt u zomaar ons gewend. Dit is Euro Song Travestival. Cha-cha-cha! Eigentlich kann eine Brücke sein. Man liegt nicht auf. Wie viele Menschen Freunde sind, hör auf zu spielen und trauer so wie ein Kind. Baby, Baby, eigentlich kann eine Blüte sein und jeder Ton ist wie ein Stein. Er macht sich stark und fest, kannst darüber gehen, andere verstehen. Eigentlich kann eine Blüte sein, hat etwas Mut und steht ein und ist ein Herz verlangt. Über diese Blüte her aus einer de kop is eraf, dames en heren. We kunnen heel eres tú, mi esperanza, eres tú, mi fuerte risa, eres tú, así, eres tú. Maar hoe laat heb ik volgende soundcheck? Oké, dan ben ik er weer over een half uur. Toedeloe! De volgende kandidaat is een echte diva. Een diva uit Deventer.
de stad van de koek, maar daar heeft ze zo te zien niet al te veel van gezien. Als jullie al, kun je het allemaal een beetje zien wat hierop staat? Ik zal even de pictogram. Elke pictogram staat voor een beweging. En als jullie die beweging nadoen, dan heb je een soort dansje. Dan breng ik het even voor. Dit is een gitaar. Wat doe je met een gitaar? Precies. Dit is een viool. Nou, precies. En oog, waar zit oog? Precies. Nou, dit is heel vergrijpelijk.
jurk van de voorzitter van de jury kan kopiëren, dan scoor je wel, hoor, schat. Succes verder! La Napolitana Lili Canciller Tante Dees Donna Sofia! You can think I am princesa, you can think I am Spaniara. I was born in Rico, you can think I am princesa, you can think I am Spaniara. I was born in Automona, I love Napoli. You don't want the you don't want the Ze is zo woordenvol talent, deed het met iedere vent. Ze maakte blij, heel ongerecht, de troubadour. En ze nam elke taal, en ze nam hem erg en faal, de troubadour. Alle drava's uit de kast, heeft zij verwend, vier en vast. Er was er niet één die niet past. De troubadour in alle bordelen van de stad. Heeft zij ook alle kerels gehad. Van boven, onder, elk gat. De troubadour. Komt-ie. Het is gezellig, dus we doen het nog een keer. Poupée de cire, poupée de son. Suis-je meilleur, suis-je pire qu'une poupée de salon? Je vois la fille dans rose bonbon, poupée de cire, poupée de son. Mes disques sont comme miroir, chacun peut me voir. Je suis partout à la fois, je suis servi d'éclat de voix. Chanson, poupée de cire, poupée de son. Dans la chaleur des garçons, poupée de cire, poupée de son. Merci beaucoup.
Kan het even terug voor de tweede moment? Oké, dankjewel. Inzending brengen, namelijk het eerder nummer, oh dit is al, van het Euro Song Travestival. Voor je weet is het echt gedaan. Aan de rik, aan de beurt, aan de rik, aan de beurt. Hoe het beste gaan. Rustig aan, adem in, adem uit, neem het wijsbestaan. Denk goed na over het bestaan, neem het wijsbesluit. Want voor je het weet is het echt gedaan. Adem in, adem uit, adem in. Adem uit. Iedereen, adem in. Adem uit. Kom op. Adem in. Adem uit. Nog een keer. Adem in. En adem uit. Nederland, hoe heet je? Job, en Job, was het moeilijk? Heel goed. Is het toch gelukt? Het is gelukt. Nou, niet dus. Op de derde plaats. Fabeltjesland, Rose Murphy. En dan komt Mario met de prijzen. Kijk eens eventjes. Maar ik hou de spanning er nog maar in en jullie doen net alsof je niets weet. Op nummer 2, Tia Letty. Er is toe. Gefeliciteerd. Dit was het nummer RS2. Dus het eerste nummer. Dus jullie even wisselen van jou. Ze zegt een half minuut voordat ze op moet. Ik doe de playback versie. Maar ze wint op nummer 1. Charité! Nerveus. Waarom? Nou, gewoon vanwege de show, hè, dat we zo moeten beginnen. Maar ik vind het heel leuk hoor. Hoeveelste editie hebben we hier mee te maken? Nou, volgens Coco is het de 6e, maar ik zeg dat het de 7e is. Alleen het is de 6e in de winsten. En hoe zijn de verwachtingen? Nou, ik heb wat dingen gezien van tevoren natuurlijk, maar het wordt heel spannend. Dat kan ik je wel vertellen, ja. Staat er heel beeldig op hoor, ja. En wie hebben we hier in beeld? Wat zegt u? Wie heb ik in beeld? Marlene XL. Baby, baby, eigentlich kann eine Lücke sein und jeder Ton ist wie ein Stein. Macht sich stark und fest, kann es darüber gehen, andere verstehen. Eigentlich kann eine Lücke sein, aber von Blut und Stillheit und ist mein Herz vergangen. Über diese Lücke, her aus deiner Einsicht. Ik heb 2 keer ben ik hier geweest om het ook mee te maken. En wat ik toen gezien heb was heel leuke optredens. Van mensen met, die transgender zijn, travestiet zijn. En nou ja, die doen hun best om dat uit te brengen in liedjes en in leuke dingetjes. Hier zien we Maribel. Ik zing playback. Want als ik mijn stem naar voren gooi, dan worden de mensen niet vrolijk. Ik heb aardig goed geoefend, dus ik hoop dat het lukt. Ik kan niet leven in een
Ik denk niet dat het zo vals gezongen gaat worden, hè? Nee, niemand zingt er vals, nee. En daarbij, meedoen is belangrijker dan winnen. Ja, dat zeggen we met alle songfestivalen, want we eindigen toch altijd op plaats 44. Dus. Zeg, ik vind de kleding bijzonder verzorgd. Ja, dat vind ik ook. Was dat een voorwaarde om dus mee te mogen doen? Want iedereen ziet er picobello uit. Ja, en dat is voor een songfestival überhaupt een voorwaarde, hè? Dat je make-up, je kapsel en je kostuum en de X-factor aanwezig is. We moeten nog door tot 11:30, maar dat gaat lukken hoor. Dus ik kom zeg maar uit een bepaalde provincie uit de Hooglanden, dat heet Kinderland. En daarom vertegenwoordig, dat is een heel moeilijk woord, vertegenwoordig ik vanavond Kinderland uit de Hooglanden, weliswaar natuurlijk altijd. Mijn naam is Shelly. Zal ik jou eens wat vertellen? Een sjaal in de zomer ziet er echt niet uit. Je hebt het flink gebruikt. Zal het water in de water? Spoort dan met een bootje naar de zaak. Of papa die was raak. Stop! Met het geschakkerij. Weg! Met A en D. Want dit jaar de zakfestijn is leuker dan dat op tv. Ieder jaar rond deze tijd is heel Europa heen. Samen strijden om de eer, maar in de spotlight sta je alleen. Dus daarom vieren met mee en achterlaten het niet. Het is de opvoedpunt van het jaar. Herkent u dit mooie lied? Het is van een Engelse lied. Bij Claude Rotjes staat het op het repertoire. I'm just your check in the box, you know it and the love now. I'm gonna dance up and down on this ring. I'll throw you some and stop. I'm just your jack in the box, because for you love I do anything. For you love I do anything. Hoe heten jullie? Jan en? Laurens. Jan en Laurens, vertegenwoordigers van geraspte Kaasland, brengen nu hun punten uit. Op de derde plaats is geëindigd met 8 punten. Fabeltjesland, de eerste punten van Roze Zaterdag. Nou, Trammeland, Fabeltjesland en Nijland, alle drie 8 punten. De eerste punten voor Nijland zijn nu ook binnen. Aan het platteland 8 punten, nou wat is dat mooi, die hebben helemaal niet meegedaan. Zeg Bellissima, kun je niet zeggen dat de kandidaten allemaal heel erg hun best hebben Misschien wil je je even niet mee bemoeien, hè? Nou, allereerst willen we even zeggen dat de kandidaten, hun kwaliteit gaat steeds hoger en hoger. De japonnetjes, de coiffures en de chansons, wat zeg ik dat goed, hè? Worden allemaal telkens beter, de originaliteit wordt steeds beter. Vind jij ook, hè? De nummertjes 3 tot en met de nummertjes 1. Rose Murphy! Wat kun je ook verwachten? Slaap al hele nachten niet zo best. Jij bent steeds aan mij wachten. En dan lijkt mijn hartje wel een dansorkest. Ja, wat kun je ook verwachten? Slaap al hele nachten niet zo best. Jij bent steeds aan mij wachten. En dan lijkt mijn hartje wel een dansorkest. Met RS2. Dit was het nummer RS2. Dit is het eerste nummer, dus jullie even wisselen van japonnetje. Nou, het is ontstaan in de krochten van de trut, maar... De trut? Ja. Oh, daar komt het ook voor, in de trut? Jazeker. Ik dacht meer alleen maar de Lellebel of zo. Nee hoor, nee. Heel Amsterdam heeft allerlei plekken waar dit soort activiteiten zich plaatsvinden. En ons duo is ontstaan tijdens een leuke avond in de trut. De lol zit hem in deze ruimte met een aantal dames een leuke show weggeven.
Van het Euro Song Travestival 2008 voor de eerste keer live gezongen, Charité Carmen. Ja, ga ik live doen en ik heb mijn eigen tekst gemaakt. Maar die weet ik niet meer, ik ben het helemaal kwijt. Het wordt een parodie op. Ja, zo kun Nee, niet. je het niet zeggen, ja. Zo kan nog wat formuleren. Al vaker opgetreden hier in het theater? Nee, nog nooit. Eerste keer. Ik ben ook bloednerveus. Ik wil zeggen, toch geen plankenkoorts? Ja, echt wel. Net met het try-out, maar daar bakte ik er helemaal niks van. Dus het kan nog lachen worden. We nemen het op en als het erg beroerd is, knippen we het eruit. Ja, graag. Doet u dat. Ja. Voor de bescherming van de persoon. Ja, heel veel succes. Dankjewel. Zij staat zo woordenvol talent, eten met iedere vent. Ze maakt hem blij en ongeremd. De troubadour. En ze nam elke taal, en ze nam hem elke faal. De troubadour. Al draagers uit de kast. En zij werden vielen vast. Er was er niet één die niet past. De troubadour in alle bordelen van de stad. En zij ook alle kerels gehad. Van boven onder elk gat.